Te Wierik. Komt niet bij Idrissi. Svensson. En daar gaat Jahan Baks. Met Warmerdam. Dat is goed en dat is een goal. En dat is geen goal. Tjonge, wat een kans zeg voor AZ. Voor Til. Dat was een vette kans hoor. Svensson. En nu is Jahan Baks er weer vandoor. Omdat Warmerdam doorstapte op Svensson. En dit is weer een vette kans voor Overeem. Joris van Overeem. Jongen, jongen, wat twee mogelijkheden voor AZ zeg. Opnieuw AZ met Seuntjes. Weghorst. Weghorst opnieuw die een uitwedstrijd makkelijk scoort. Maar nu even niet. Goede redding van de pad op dat schot van Wout Weghorst. Jahan Baks, Svensson. Zo heeft AZ toch net even iets meer van het spel dan Groningen. Mitsjeu, Jahan Baks, Mitsjeu weer. Svensson. En nu de goede eindpaas. En de goede kopbal, die was er ook wel van Til. Maar de redding van Sergio Pat is ook oké hoor. Til komt er niet aan, Reiner wel, Mitsjeu weer. Jahan Baks. Gaat hij zelf schieten? Ja, dat doet hij. En pad. Til. Daar komt Svensson buitenom. Mitsjeu. Svensson, Mitsjeu weer. En nu? En nu? En nu weer een redding van pad op de poging van Til. Pad is goud waard voor Groningen. Rustic. Doan. Het scheelde niet zoveel, want Bizot stond op zijn verkeerde been. En waarschijnlijk zag hij dat, Doan. Seuntjes. Svensson. Til. Die was er het dichtste bij en blijft er het dichtste bij. Jahan Baks dan. En daar is hij dan toch. Ja. Jahan Baks. Daar is hij dan toch. Daar zaten we op te wachten. Deze wedstrijd verdient de goal. En het is de goal van Jahan Baks. En eigenlijk, laten we eerlijk zijn, heeft Alkmaar Zaanstreek het meeste recht op de openingsgoal. Idrissi. En de kopbal van Bakuna. En die kijkt naar de assistentscheidsrechter, maar die zegt niks. Nee, hij schudt. Hier is de kopbal. En hier de redding. En inderdaad, die zit er niet in. Warmerdam. Dat is goed. En dit is ook goed. En dan Doan. En dan de strafschop. Buitens die de overtreding begaat. Mahi. En deze is raak. Maar met moeite. Maar het telt wel. 1-1. En zo is de wedstrijd weer in evenwicht. Warmerdam. Geklungel achterin en Jahan Baks weer. Oeh, dat scheelt maar een meter hoor. Mahi. En dat betekent doorgaans iets leuks. Mahi. Buitenspel. Hé, hey, het gaat door. De vlag ging omhoog, dacht ik, voor buitenspel. Of was dat niet zo? Toch even kijken. Ja, kijk, daar gaat de vlag door voor buitenspel. Maar Kuipers laat doorspelen, omdat de bal van de tegenpartij komt. Is Groningen blij met een punt? Op basis van de eerste helft zou je zeggen ja.